Ik zal jullie iets vertellen en het komt uit dit boek, De Wondertuin. Het gaat over mij, want het is echt gebeurd, en het gaat ook over mijn zussen. Mona, Rona, Dina, Nina, Dora, Flora, Zara, Zelda, Tina, Tinka en René. En Mona had een varkensnuitje, Rona scheve knietjes, Dina loenste, Nina liet stinken de protjes, Dora had hele grote voeten, Flora blafte als een hond, Zara had vlechten van stro, Zelda een deukje in haar neus en Tina bloosde heel erg snel. Tinka had een bultje op haar rug en René zuchtte voortdurend: "Ah, oh, ik verveel me zo." Het gaat ook over een koning, onze vader. En zijn 12 dochters, wij dus. 12 prachtige bloemen van die vrolijk kakelende kippetjes. Onze mondjes stonden nooit stil. De koning was dol op zijn prinsesjes. Maar hij was ook streng. We mochten in de tuin spelen, maar niet erbuiten. We mochten feestjes geven, maar niemand uitnodigen. We mochten zelfs op dansles bij juffrouw Tang, maar niet bij een of andere knappe dansleraar in de stad. Vader sliep niet voor hij 's avonds zijn dochters had geteld. 1, 2, 3, allemaal aanwezig. En na de nachtzoen ging de deur op slot. Vader was zo bang om zijn mooie meisjes kwijt te raken. Als zijn oogappels zouden trouwen, zou hij wel beslissen met wie en wanneer en hoe laat en waar. Hij wilde zelfs onze trouwjurk kiezen. Alleen het allerbeste is goed genoeg voor deze prachtige parels, zei vader. En zo slaagde geen enkele jonge man erin een afspraakje te maken. Nee, blafte vader al van ver. Ik zeg nee. Ja, nee. Begrepen? En hij stuurde alle jonge mannen weg. Oh, ik verveel me zo, zuchtte René. Ik wil hier weg, piepte Tina. Ik wil mijn vleugels uitslaan, fluisterde Flora. Wij zijn als vogels in een gouden kooi, zeurden we in koor. We willen de wereld zien. Waarom op dansles gaan als we nooit naar een bal mogen? Of met een kerel dansen? Een kerel? Wat is dat ook alweer? Een kerel is een knul. Is dat dan hetzelfde als een bink? Nee, als een bonk. En wat is een bonk? Een bonk is iemand die sterk is, maar ook zacht en die je meeneemt op zijn witte paard. Of achter op zijn fiets. We lieten ons giechelend op onze prinsessenbedden vallen en fantaseerden over de wereld. Of we staarden treurig naar buiten. Maanden gingen voorbij, de winter kwam en daarna de lente en toen werd het weer zomer met van die heerlijk lange dagen en korte broeierige nachten. En het was op zo'n nacht dat we wakker werden van een vreemd lawaai. Het komt van buiten, zei Zara. Nee, van binnen, van boven, nee, van beneden, het komt van daar. Alle hoofden draaiden naar de kleerkast. Met ingehouden adem slopen we tot bij de bonkende kast. Ik ben bang, piepte Tina. Doe niet zo flauw, siste Mona. Wie niet waagt, wie niet wint, zei Dina. En ze trok de deur van de kast open.